gaat de reis naartoe? Wacht, daar is de voordeur. Met het brilke op, met de zonnebril. Ik weet het niet, wij weten het niet. Ludal. Ja? En we gaan dus koffie drinken bij voor 11 uur Heehoort. En dan gaan we nog eens naar de dodendraad kijken in Molenbeersel. Naar de wat? Dodendraad. Wat is dat? Dat is een soort, de draad die gespannen was tussen Nederland en België in de Eerste Wereldoorlog. En dus in Molenbeersel is dit een stuk nagemaakt. Oké. En daar gaan we ook nog even uit de bus. En even kijken door naar wat er allemaal te lezen staat en dergelijke. Dus, De dodendraad. de dodendraad, wat deed dat je dan zien, joh? Ja, het klinkt wel heel erg, moet ik zeggen. Het is net op de grens Niet van heel België en vrolijk. Nederland. Oh, Vlak bij in de buurt. Bij de Molenbeersel. Ja, Uffelse molen en Heijenoord kunt ze er allebei in. Oké. Hey, en waar gaat dit van uit? Dit is van de seniorenvereniging. Van Buggenum. Seniorenvereniging van Buggenum. Oké. Hoeveel leden heb je? In de 80. Maar ja, er gaan er maar een stuk of 30, 35 met dus. Ja. Oké. Nou, dat is bijna de helft. Ja, niet slecht. Nee. Hey, en jij ziet de voorzitter? Nee, de voorzitter. Ik ben de penningmeester. Oh, Penningmeester. De Voorzitter, voorzitter dat was veranderd. was veranderd. Ik ben de secretaris. jij ziet de secretaris. Ja. Nou ja, een secretaris heeft ook, ja, dat is ook een regeleer, toch? Of niet? Ja, daar gaan ze vanuit meestal. Zeggen ze. Volgens mij doet je dat met plezier. Ja, zolang we kunnen wel, joh. Ja. Vind ik wel leuk. Ja. En Ja. jij stript alles af als ze eenmaal aanwezig zien? Ja, dat ze aanwezig zijn dat ik ook weet waar ik metnemen waar ik vergeten ben. Goeiedag. Ik dacht, je hebt vandaag een zwaber moeten zien. Wat bleef? Dat je vandaag een zwaber moeten zien. In Zwamen? Ja, dat is wel gezegd. Oh, je hebt nog die twee gasten op de radio geluisterd zeker, die dat zeiden. Ja, Hoe gaat je al langs? Ik ging al ja langs. die Ik ging al langs zo dicht. Maarten en Pascal van, Ja. van de nieuwsshow. Ja, daar zijn ze weer. Maar dat is inderdaad, vandaag zien we voor de tweede achtereenvolgende dag zien we in Zwamen Ja, in de nee. uitzending. Ja. Maar we lopen altijd een paar weken voor. Hè. Oh, zo ja. Dus als je het goed vindt, Voor jou is het goed. dan zenden we dit over een week of 3. Dus vandaag uit. Oh, fijn. Is dat goed? Ja? Je gaat nooit meer. Je hebt al een hele reis achter de rug. Nee, ik ben met de auto weggekomen. Oké. Ik heb normaal een scootmobiel. Ik wil er niet gaan meer lachen hier de deur. Hier dat de store niet voor. Nee, U denkt, ik ga echt met... dat als je terugkomt straks, dat is scootmobiel op Ja, Veerbaks die in ja, dat staat. kan je niet missen Nee, nog. nee. Dat kan je nog niet missen. Hé, maar heb je er zin in? Jazeker. Ja? Oh, gewoon. Ja, ik word net met de secretaris een brood. Hè? We hebben een leuk programmaatje voor vandaag. Ja, we doen nog eens niks als fijn dingen. Fijn dingen. Gisteren hebben we ook weer met de zonneboom gehad. Zet je die nu niet meer kijken naar die Sinterklaas-kapel, dat tapijt. Zal ik ook eens wat Daar zeggen? heb je het gemis. Het is nog heel fijn, maar het is wel een beetje overregeld. Dit veel toch met daar. Het viel hartstikke mee. Want ik zal heel eerlijk bekennen, Ja, daar komen we net vanaf. nee, voor de kapel. Jawel. Voor het tapijt. Het tapijt leed er nog geweldig bij. Ja. En we hebben er een heel leuk gesprek gehad. Toevallig. Met Pieter Adams. Nee, niet. Nee, niet met meneer Adams. Maar zelf als ze zit te kijken. Hallo. Nee, we hebben doorgesproken met mensen die ook aan een uitstapje bezig worden. En die kwamen uit Maasbree. En die worden eigenlijk precies hetzelfde aan doen als wat jij dadelijk gaat doen. Je gaat ook een tour maken met wat leuke haltes onderweg. Heb je de pas bij, hoor? Nee, baby. Secretaris, Ik heb geen pas. secretaris, hoe doen we dat nou als mevrouw geen pas bezig heeft? Het is net op de grens dus, de ene voor terug en direct terug. Moet je door niet de weg leren te kennen, maar dan kun je in een duistere. Je kunt Want van mijn mij... mens komt er vanaf. Ellie, ze laten dich wel doorgaan. Zeg, Ja. mijn mens moet de streek vandaan, anders dan wordt het nog met. Ja, de mensen van waar komen Ja, die dat dan? is er niet meer, maar ook voor de verhalen en zo. Oké, Hoe werkt het? dus ik geef wat Wormoelen Beersel. Oh. Jong, dat weet ik goed.
Oh, Dat weet ik goed en ik weet even ze wel nog goed. En dat tegenover was je nog familie van, dat was de Brils, maar dat is dood. Dat was een hele goede toneelspeler, maar dat is gestorven. Brils. Ja. en je ziet van Buggenum? Nee, ik ben eigenlijk van Heidse. Van Heidse. Ik ben mens wat van Hensen. Maar de woont in Buggenum. Gewoon in Buggenum. Ik ben eigenlijk van Heidse. Wie ziet je hier terechtgekomen dan? Ja, dat weet ze niet. Hè. Oh, dat werd je niet Ja, meer. ja, ik weet 27 jaar geleden ben ik hier gekomen, dat weet ik wel. En ik ga nu ook niet meer weg, als tussen de vier plekjes. Maar kan hij toch ook niet meer missen? Ik word ik geweldig hier. De meeste mensen weten niet wie fijn het in Buggenum is. Hè. Ellie, ik heb een heel mooi verhaal hoe ze aan die mens is gekomen. Vertel. Ja. Oh, wie de weg vroeger met de fiets, met de holm. Nee, zoals oud ging ze dat ze met immers weg is gegaan. Ja, dat was nog de nacht met een uur. Toen word je nog een uur de eerste 3 jaar. God, dat was duister in de kerk. Ja. Ik was getrouwd van mij af en ik ga in een nieuwe jas, en zo'n kamerjas. Ja. En weet goed, het was klein en het leek kostelijk noodgermd. En ja, en toen was ik voor het duister en heb ze achter als de kerk was, hebben ze op dat portaal. Ja. Nou, en ik zoek dat met de mensen, als je een achterweg was. Maar ik ging naar buiten neer, door de deur, want er lag allemaal wat zo'n ijs opgevroren. Hè. En ik me kijken bij de stoep dat ik gehoor. En ik denk, dat pakt me wel, want ik ben... Ja. En dus niet, hè. Ik ga de eerste beste, ik ga niet, ik kijk voor dat ijs en niet zo glad was. Ik pak hem eens in de naam, ik weet niet dat dat was. En we liepen aan, tot aan het bord, want daar zit een aanplakbord. Ik zeg, boh, wat is het toch koud? Dat is ook niks. Oh ja, nou. Dan meneer, en dan horen we, je nooit meer verwarming of niks. En de nestkoffie was pas uitgeboeien. Dus ik weet wat wij doen, dat was die meestal 4:30, hè. Toen was ik het 6:30, ik niet wel, wie weet het was, of nog eerder, om 6 uur misschien. En dus ik wist wat wij doen. We gaan fijne huizen, maken we een tas van de oploskoffie. En ik kroep me weer in bed. Want we zullen onmiddag naar Heidse gaan. Dus ik denk, ja, en er is ook nog niks. Ik denk, ja, maar wat is dat toch? God, dat was dat gil van de kinder, dat was ook zo'n feestneus. Daar hebben ze een beetje met op een zilveren broer of nog. En we zijn eens weer fietsen en troffen we. Ja. Maar je ziet uiteindelijk niet met de man in bed gekropen. Ja, toen, later. Later. Nee, ten dag. Ja, dat is een dag wel, want we waren getrouwd van mij af. Maar het was me ook zo lastig met die mouwen en de arm. Ik ben en niet meer in de arm te lopen. Hè. En ja. En zo kwam het. Oh, goed. Nou ja, sommige mensen zeggen wel eens, trouwen met die man is een misstap geweest. Maar de misstap is in hun geval juist de aanleiding geweest dat ze... Ja, zeker. Ja. Nee, het was helemaal geen misstap. Helemaal niet. Het was... Je moet nooit geen langere radio niet. Dus ik kan ook geen verschil maken. Je moet geen langere radio. Hoef ik geen andere manier te komen? Nee, ook niet. Nee? Nee. Ik hoef niet te komen, echt niet. Okay. Dus als er vandaag een leuke in de bus zit, dan... Die ga ik goed zien, heb ik geen moeite met. Nee. Een tas oploskoffie zou je misschien nog net kennen? Nee, dat ben ik ook nog niet meer. Dan hebben we weer andere apparaten. Maar toen was dat pas, dat weet ik gewoon niet. We moesten door een huis koord. En dat is nog zo vreugde, we pas om 11:30 met die bus op heet. Jeetje, we moesten zo lang door een huis koord. Ik was er wel, ik kom mijn tas koffie nemen. Ja, maar weer naar bed, dan nog om 10:30 was ik uit. Ja, wie zegt dat? Maar ja. Hey, je zei net van, ik wil nooit meer weg uit Buggenum. Wat is er zo leuk aan Buggenum? Ja, weet je niet, er gebeurt alles. Alles. Ik weet niet wat dan, want dat is ook zo, dat is een Twente, hè. Dat is ook geen in Buggenum, die woont je ook hier. Die wonen allemaal hier, die wonen. Misschien mag ik dat dan ook vragen. Wat is er, mevrouw Gerda, wat is er zo leuk aan Buggenum? De saamhorigheid. Ja? Ja. En de vriendelijkheid, ja. Het is minder op het ogenblik, omdat heel veel jonge aanwas is. Maar de oude generatie, dat is echt één kliek.
dat is fantastisch. Ja. Ja. Ik vind het goed toen we hier in het begin kwamen, dat is bijna 40 jaar geleden. En dan zat ik in de auto met mijn moeder, want die woonde ook bij ons in. En dan zo te door. En niks anders dan zo, want de mensen zwaaiden allemaal. Ja. Dat was zo geweldig. Ja. Ja, Maar jij hebt ook het Limburgs toch een beetje eigen gemaakt. ja. Ja, dat moest ik wel. Ja, dat is heel stom. Ja, toen we hier kwamen en we stonden bij een groepje, dan was ik mevrouw. En de ander die haalde allemaal op die voornamen en zo. En dat vond ik zo akelig. En toen ben ik gewoon Limburgs gaan kallen, of tenminste proberen. En ja, dat is geen goed, wordt geaccepteerd. Dat geeft ook goed af, ja. Ja, Ja. dat is heel leuk. Ja, je. Ja, je moet, Ik moet het ding nog kwijt, hè. dat gaat lukken, hè? Ja? Heb je alles afgevinkt? We hebben alles afgevinkt, we hebben ze allemaal compleet. Oké. Hoi, veel plezier.